We volgen alle weken de ontwikkelings bij Aquazoo in Ljouwert. De beste dokter komt del, want er is een pelikaan met een gezwel. De gibbons zijn nog net zo lang in Aquazoo. Als de meenskapen voor het eerst naar boeten maaien, komen ze net verder als de bregen. Daar moet verzwarige Björn wat op betinken. En we gaan op visite bij de kangoeroes. Want er is een walibi die last van de tosken had. Ach ja. Verzwargster Marjolein zil de moeraswalibi's en de reuzenkangoeroes iets niet aan. De kangoeroes en walibi's krijgen wortels en andijvie. En wat krachtvoer. Maar Marjolein had ook zelf kweekte bamboemijnaam. Daar zit het park helemaal vol mee. Een paar weken geleden binnen 2 nieuwe walibi's binnenkwamen. En één daarvan vindt het leuk om naar de andere kant te zwemmen. Er zit een kleine wallaby, die is net binnengekomen, 2 weken geleden. Dus die vindt het ook nog een beetje spannend. Dus die houdt zich nog een beetje schuil daarachter. Maar die komt vanzelf wel wat dichterbij. Het zijn moeraswallabies en die vinden het leuk om te zwemmen, vandaar dus dit verblijf. We voeren daar nu ook. We willen het ook niet pushen dat ze per se hier moet komen als ze bang is. Op den duur natuurlijk wel, maar we laten er eerst gewoon even wennen. De bamboe en de wortels zitten erin en de reuzenkangoeroes gaan in de chill mode. Sunshine, sunshine reggae. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine. Het is pelikanen vere poetsdij. Beste dokter Sjaak, bekend van het televisieprogramma Komt een aap bij de dokter, is op ronde. Te keren mijn eerste verzwargster Stefanie. Ja, eens in de 2-3 weken dan ga ik echt het park serieus rond. Verder hebben we bijna dagelijks contact over de telefoon. Er ligt natuurlijk een preventief jaarplan. Die wordt uitgevoerd hier door de dierverzorging. En nogmaals, als er ineens gekke dingen zijn, dan laten we de plaatselijke dierenarts komen. Maar eigenlijk gebeurt alles, als ik het resumeer, onder het motto van voorkomen is beter dan genezen. Ja. Want als je er eenmaal achteraan moet huppelen, dan valt het niet mee. Neem zo'n zeehond of zo'n zeeleeuw, als die ziek is, pluk hem maar het water uit. Op zich hebben ze zo wel toch een heel mooi groot stuk water, hoor. Ja, het is heel groot. Beste dokter Sjaak en verzwargster Stefanie hebben hier een pelikaan apart zet, want die had een bult onder de voet. Zullen we een nieuwe pakken? Hou op, beestje. Heb je hem nog? Ik heb hem. Dat is bizar. Mag ik de andere kant nog even voelen? Als je gewoon staat, heeft hij er geen last van. Er zit ook geen wond aan, niks. Nee, Alleen dit is netjes. wat normaal gesproken hier een soort bobbeltje is, Ja. dat is bij hem helemaal uitgegroeid. Ja. Daar staat hij dus op. De pelikaan krijgt medicijnen in de zwelling en dan is het even een afwachtje hoe dat omslaat. Doei! Dan sjuggen Sjaak en Stefanie nog bij een walibi. Hij slikt het wat meer dan normaal en dat wijst misschien op toskproblemen. Oh, beest. Nee hoor, handen dubbel. De beste dokter besluit om het nog even aan te zien. De walibi komt op de controlelist. Moeder en 2 dochters. En mijn En zoontje. een kleinzoon, kleindochter. een kleindochter en nog een kleindochter. Zo, Ja. goeie oogst. Ja, het wordt al veel beter. Ja, ik kom uit Heerenveen en zij uit Amsterdam. Amsterdam. Ja. Ah, dat is dus even een familiehereniging. Ja. Ja. We hadden er nog nooit van gehoord. Nee, Nee. u woont in Heerenveen. Ja, ja, maar ik ben meer georiënteerd op het westen dan op het noorden. Ja. Wil je ook wat zeggen, Kate? Zeg maar, hey, ik ben Kate en je hebt een vieze haar aan je mond. Hallo, zwaai maar naar die meneer. Vind je het leuk hier? Ja, hè? Dat is een ja toch, of niet? Ja, laat het daar maar op houden.
En dan is er nog nijs hoe de komst van de ijsberen. Ja, we hebben zojuist bericht gekregen van het stamboek van de ijsberen, welke dieren we krijgen. En het zijn 2 mannetjes geworden. Eén dier Felix genaamd uit Ouwehands Dierenpark, die is 14,5 jaar oud. Dus dat is een wat ouder dier. En een wat jonger dier uit Denemarken, uit het Scandinavian Wildlife Park, Nanu. En die is 3,5 jaar, dus die komen samen hier naar Aquazoo in ons nieuwe verblijf. We krijgen nu 2 mannetjes, dus daar kunnen we uiteraard niet mee fokken. Maar wie weet in de toekomst dat gaat veranderen. De laatste weken van juni komen de ijsberen nog in Ljouwert. En dat is vanzelfs te zien in Us dierentuin. Krek na de winter wie Björn al drokt waande om alle verbleeuwen kleer te maken van de simmer. Het voorjaar komt eraan en dan daarna de zomer. Dat is echt het moment om naar de dierentuin te gaan. En ja, we zijn daar nou druk mee bezig om toch wat leuke, mooie dierensoorten erbij te nemen. Ja, zoals ongeveer een kleine 2 weken geleden zijn er een stel gibbons binnengekomen. Een mannetje en een vrouwtje vanuit Dierenrijk. Ze uit Noord-Brabant. En we gaan vandaag kijken of ze naar buiten willen met het mooie weer. Het zijn wel dieren waar je voor moet oppassen. Het zijn ook hele sterke apen. En daarnaast hebben ze best wel sterke tanden en een sterke kaak. Dus ze hebben er geen probleem mee om een hapje uit je te nemen. Nou, en daarvoor, uit voorzorg, gaan wij er ook niet bij in. Ik heb nog even een laatste controle gedaan om het verblijf heen. Kijken of er geen takken uitsteken, maar ook of het schrikdraad het wel doet, natuurlijk. Even de puntjes op de i gezet. En alles is nu gelukkig in orde, dus ze mogen naar buiten. Als ze zelf willen natuurlijk. It's a beautiful day. The sun is shining. I feel good. No one's gonna stop me now. Oh yeah. It's a beautiful day. The sun is shining. I feel good. No one's gonna stop me now. Oh yeah. We zagen net eigenlijk dat de gibbons die willen niet nog over de brug heen. Dat vinden ze nog een beetje eng. Dus als oplossing wil ik er nou een touw boven gaan hangen. Dat ze daar eigenlijk een beetje houvast hebben. Dat ze op die manier met 2 handen aan het touw over de brug heen kunnen lopen. Dus nou even een mooi stukje touw uitzoeken en dan kijken of we die daar op een mooie manier kunnen fatsoeneren daar. It's a beautiful day. The sun is shining. I feel good. No one's gonna stop me now. Oh. Gibbons bij meenskapen. Ze rennen krijgt als Neandertalers en meensken rjocht op. It's a beautiful day. I feel good. I feel right. No one's gonna stop me now. Een paar weken later is beste dokter Sjaak weer op ronde. De walibi had nog heel tijd last van zijn tosk en kwijlt een beetje terug een ontstekking in zijn moelen. Om de ontstekking in de kaak op te lossen, moet er een tosk uit. Die kant uit. Doe maar. Kom. En Sjaak had een speciale techniek om de walibi mee te krijgen. Nee, die kant. En nou weer die kant uit. Nee, links van de boom. En dan krijgt de walibi een verdoving. Want dat is wel nodig bij deze behandeling. Het is goed, Jochie. Nou wachten we gewoon even tot die slap wordt en dan tillen we hem gewoon naar binnen.
5 minuten later is de walibi helemaal ontspannen. Ach ja. Goed grip krijgen is nou van belang. De tosk zit behoorlijk diep. Het zit muurvast, weet je, die wortel. Die zit ontzettend diep. Maar is ontstoken, dus hij blijft er een kaakontsteking houden. Yes. Dat is hem. Oh. De walibi krijgt een wat in de ontstekking en kan dan bijkomen. En dat moet eruit, weet je wel. Krijgt bij mensen binnen tosken van dieren ook heel belangrijk. Als ze net goed kargen kunnen, dan stoppen ze ook maar eten. Maar 12 uur later shut het er alweer heel oors uit. De walibi had een hele lange nacht maken. En hij eet alweer. En dat is een goed teken. Joch Nijwieken weer naar uw dierentuin, want dan gaan de 2 jonge zeeleeuwen in het grutte zwembad. Er rennen mysterieuze mannen in oranje pakken op het park. En ontsnapt er een aapke. Joch komen de snijn op het jelloeren naar uw dierentuin.